Het boodschap van het Friesland College is duidelijk. Soeren mat blijven. En dat boodschap kennen de leerlingen en docenten van de scholen het uitspreken voor de camera. Ik ben Robin. Ik ben Ilke. En wij steunen Soeren. Soeren rint al jaren om bij het Friesland College. Eerst als leerling, maar omdat er geen diploma krijgt is er nu meer actief als een soort helpdocent. Ik loop mee in praktijk op mijn lerenbedrijf van ICT. En soms workshops op school en plus extra lessen dat ik minder ben. Want eigenlijk had je je diploma al moeten hebben. Ja, klopt. Maar door geen paspoort te hebben, dat heb ik niet. En Soeren is wakker populair bij de leerlingen. Voor haar is het dan ook onbestaanbaar dat er waarom naar Armenië. Soeren is gewoon een geweldige jongen en die bent hier al 14 jaar. En het is gewoon, je maakt gewoon net veel. Je maakt gewoon hier in Friesland blowen. Maar de staatssecretaris denkt daar oors over. Met hulp van de filmpjes hoopt het Friesland College de staatssecretaris nog oor te helpen en oor besluit te nemen. We maken hier filmpjes omdat het wat persoonlijker wordt. Ik zei, een handtekening is maar een handtekening. En een filmpje, dan krijgt het een gezicht. En het is druk. In een oerentijd staan er al meer dan 50 filmpjes op de baan. Ik had er wel verwacht, maar niet zoveel mensen. Maar blijkbaar heb je veel vrienden hier op het Friesland College. Gelukkig. Ja, deze week is er ook al actie vierd bij Sportclub Jereveen. Soeren had de kwartier voetballen en Mem Nazan werkt het voor de club. Of al die acties ook wat uithellen, is de vraag. We hopen het. Als je niks doet, dan gebeurt er niks. Ja, en het is belangrijk om de aandacht te houden. We proberen alles te doen om de aandacht te krijgen.